Wat ik mooi vind is, er zijn details, maar ik merk dat op weg naar het hotel, wanneer ik aan een weg stond, is het me een paar keer overkomen dat automobilisten spontaan stoppen. Om je voor, dat vind ik een wellevendheid, hè, waarin je met elkaar eigenlijk de leefbaarheid bevordert. Dus dat vond ik heel. En ik vond het ook bijzonder hoe wij werden ontvangen door de minister-president. Ook hoe de mensen daaromheen heel hartelijk waren. En je voelt je dan gezien. En dat is denk ik iets waar andere plaatsen wel een voorbeeld aan kunnen nemen. Heel interessante sprekers. En mooi ook om te zien dat dit thema juist ook binnen de politiek wordt opgenomen. Het lijkt een beetje een filosofisch thema, maar het is denk ik heel relevant voor wat er momenteel mondiaal gaande is. En ook de onvrede die je her en der merkt, met name in de westerse wereld, heeft allemaal te maken toch met het thema van een common good. In hoeverre ervaren wij onszelf nog als een gemeenschap? Wat betekent het om lid te zijn van een gemeenschap? En het feit dat dat hier op Aruba, op een eiland, wat ook waar de nodige natuurlijk ook vraagstukken zijn, wordt opgepakt in een politieke context, vind ik bijzonder en ook inspirerend. Je moet altijd oppassen met een showcase, dan lijkt het alweer snel te gaan om een wedstrijd en om het slaan. Ik denk dat het wat belangrijker is dat je de vraagstukken die leven binnen je gemeenschap. En denk bijvoorbeeld rond toch overexploitatie, wat ik zelf wel noem ook roofbouw. Het risico van een economische ontwikkeling waarin ook, laten we zeggen, bepaalde sociale en culturele waarden en verbanden onder druk komen te staan. Dat je daar met elkaar probeert op te antwoorden. Want dat is een problematiek die je overal in de westerse wereld ziet. En ik denk dat je inderdaad, als Aruba dat oppakt, dan kan het een voorloper zijn. En dat is goed voor de mensen. Maar ook kan een voorbeeld vormen voor anderen om op een andere manier fundamentele maatschappelijke vraagstukken en politieke vraagstukken op te pakken. Dus zonder meer bijzonder en het biedt ook kansen in dat opzicht.